Ja, balen. We hebben de kansen gehad om te scoren in ieder geval meerdere keren. Dat is jammer, dat is niet gelukt. Dat is heel zuur, omdat je het gevoel wel blijft dat er vandaag meer in gezeten had. Ja, we hebben er wel weer voor gevochten, denk ik, gestreden, alles aan gedaan. Maar ja, het was niet genoeg. Het is helaas afgelopen. De Graafschap komt al na 24 minuten op een voorsprong. Het is Charlison Benschop die het volslijn vrijsteert om de 1-0 binnen te koppen. Hij zet de Graafschap op een 1-0 voorsprong. En dat is voor eerst genoeg om terug te gaan, omdat de eerste wedstrijd in een 1-1 League spul eindigen. Maar het antwoord van Cambuur komt gauw. Allereerst dat liek het hier te komen, had Nigel Roberta koppen in. Maar zijn inzet spot uiteen op de latte. En daarmee bleef het dus 1-0 voor de Graafschap. Dan op slag van rest krijgt de Graafschap een vrije trap. Die wordt in de morrisketten en daarbij maakt het Robert Schilder hands. Hij krijgt de gele kaart van skiertzuchter Mulder en de Graafschap krijgt een strafschop. Het kan de deerstek worden van Cambuur al in de eerste helte en dat wordt het. Want het is de bal van Benschop Gitterin en hij zet de Doetinchemmers op een 2-0 voorsprong. Cambuur maakt nog 2 goals maatje om terug te gaan naar de finale. De kans daarvoor komt Krek Nijtskoft. De invaller Kevin van Kippersluis komt hier in een geweldige positie. Het is onbegrijpelijk, maar hij ziet hem jonken. En dan daalt het besef bij Cambuur dat het einde seizoen is. Dit is nog een laatste kans voor Matthew Steenvoorden, maar zijn inzet gaat jonken. Cambuur verliest met 2-0 en het seizoen zit erop. De emoties binnenkruid. Dat geeft ook aan dat ze echt alles eraan gedaan hebben om er iets uit te halen. En dat zal natuurlijk ook naar henzelf toe zijn van verdorie, we hebben het laten liggen. Ja, en dat is mooi dat die emotie er is en dat moet ook zo zijn. En dat moet je ook even laten. En werd verliezers binnen Eck winners. Henk de Jong en de Graafschap nemen het in de finale op tegen Sparta. Hij is blij het mij toch gaan, maar vooral... Opluchting, ja, want dit hier beide kanten nu kent, hè? Dat show ik, dat show je hem. Dit ben gewoon na competitiewedstrijden, waar alle kanten op komen.